Ja. Ja, wel leuk te zien. We schans en buchten. Van einde aan ver, Roger, kom eens in. Absoluut, hè, absoluut. Maar dat moet ook, want er is gezellig in hier. Dat is al die jaren fantastisch. Hey, hebben ze nog meer lui die goed buchten? Ziet je allemaal van buchten? Ja, kom eens even hier naartoe van buchten. Kom, hier een trapje op, hier achter. Roger, heb ze even. Ja, ik wel. Ga dan even de buitenmars met u gaan. Ja, la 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 la. Ja, la la ja, ja, la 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 la. Kom maar niet door. Ja, la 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 la. Ja, la la ja. Ze zijn even bezig, hè. Ja, la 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 la. Ze komen. Ja, la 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 la. She, boom, ba. Ja, la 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 la. Ja, la la. Daar zitten ze. Ja. Ja, la la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Dames en heren, een applaus voor de bende van Buchten. Kom, gaat naar vuur. Kom, gaat naar vuur. Is dat ze gaat wie de buiten van de Evel? Kom, gaat naar vuur. Want voor hebben we dus nodig voor gewoon roeien. Ja. Voor gewoon roeien. Dan gewoon gewoon een kwartslag draaien. Even een kwartslag draaien alsjeblieft. Denk al op. En ik over, hè. Let op, hè. Heel, ook met onder achter roeien, hè. En voor hebben we dadelijk een leentje voor ons. Ga maar door, hè. We hebben een leentje uitgezocht. Speciaal voor van 14 minuten en 12 seconden. En dan blijven we lekker roeien met de kroon op het werk. Kom maar komen. Van Hagen geboren van u, met zelden kreeg hij zijn publiek.